Een van mijn favoriete trends is toch wel de fringe jacket. Ik vind dat eigenlijk echt iets tijdloos hebben en het kan ook zo leuk in de zomer, maar ook in de winter. Het maakt alles net even iets lekkerder, het heeft een iets bohemians, maar ook toch wel heel erg dat rock'n'roll Parijs gevoel. Hier combineer ik het op een t-shirtje, daarover later meer. Maar dit jasje, ja. Dit jasje kan je combineren. Draag het op een kokerrokje, draag het op een legging, draag het bijvoorbeeld op een verwassen zwarte destroyed jeans deze winter. Je kent ze wel, met heel veel scheuren en gaten erin. Saint Laurent doet het dit seizoen ook, maar gelukkig hebben River Island, H&M en Zara ook een goede variant. Of op een gewone mooie skinny jeans van bijvoorbeeld Baidani in het zwart of grijs. Het toffe hiervan is dat het toch wel weer die gouden rits heeft, waardoor je het ook wel 's avonds wat netter kan dragen. Draag het bijvoorbeeld over een mooi blouseje, maar draag het vooral ook over gekleurde, geprinte t-shirtjes, hemdjes. Bedenk het en het kan. Wat natuurlijk ook heel goed aansluit bij de fringe jacket zijn bijvoorbeeld bohemian oorbellen. Misschien heb je die nog wel liggen in je kast van de zomer. En die kan je rustig in de winter ook uit de kast pakken. Draag er bijvoorbeeld een tof colletje onder. Ook gaaf. En als je het wat meer western rock'n'roll wil houden, pak je cowboy boots uit de kast en doe ze over die skinny jeans en draag dit jasje. En je bent helemaal cowboy rock'n'roll proof.